Ik heb er zin in, dus het ziet er goed uit, het etappeschema. En ja, ik heb er zin in. We beginnen met de proloog. Nou, iedereen kijkt min of meer denk ik naar Annemiek van Vleuten. Maar ben jij, kijk er ook naar je proloogwinst in Noorwegen recent, niet de grote favoriete? Nou ja, weet ik niet. Ik ben een van de favorieten, denk ik. Maar ja, Annemiek heeft al vaak bewezen in het verleden dat ze hier heel goed in is. Ja, ze rijdt hier de thuiswedstrijd, dus het is mooi voor haar. Maar ja, weet je, iedereen gaat gewoon maximaal en je ziet vanzelf wel wat eruit komt. Je hebt wellicht al naar het etappeschema gekeken. Ja, wat voor gevoel kwam er op dat moment bij jou boven? Ja, daar werd ik ook blij van eigenlijk. Want ja, eerst een proloog, later nog een individuele tijdrit, wat mooi is. En uiteindelijk 2 dagen in Limburg, wat ook echt voor een schifting kan zorgen natuurlijk. En wat het hele klassement nog op zijn kop kan zetten. Dus ja, er is van alles mogelijk. En het is een hele uitdagende wedstrijd, denk ik. Dus ik denk dat het heel spannend en interessant gaat worden. Ja, jullie hebben met Team Sunweb de grote namen meegenomen. Dus ja, echt een formatie die Bulls flink tegenstand kan bieden, denk ik. Want dat zal toch een van de sterkere ploegen zijn. Ja, zeker. En wij zijn inderdaad denk ik een heel sterk blok ook daarin. En we hebben allemaal Nederlandse rensters hier. Dat is volgens mij voor het eerst dit jaar. Dus we rijden nu met 6 Nederlanders. Dus we kunnen lekker Nederlands kletsen van deze week.